Een hele goede dag, dames en heren. En super leuk dat je kijkt naar een nieuwe One Minute Monday. In deze One Minute Monday ga ik jullie een app voorleggen, of in ieder geval een app laten zien aan jullie, waar ik super, super, super vaak al iets aan heb gehad. Ik ken het wel, een wekker die niet afgaat. Nou, toevallig, mijn telefoon, deze, heeft een of andere bug waar de wekker überhaupt niet afgaat. Je hoort geen geluid, super kut is dat. Ik gebruik een app en die heet Sleep Cycle. En ik ga je nu uitleggen hoe die werkt, in 1 minuut. Je drukt op Sleep Cycle en die app die kun je kopen voor 99 cent in de App Store of in de Google Play Store. Ik weet, het kost geld. Sorry, het is ook niet eens een sponsored video, dus ja, moet je nagaan dat ik dit dus aan jullie geef. Het eerste scherm wat je ziet is alarm. En je zet je alarm 20 minuten ertussen. Klinkt heel raar, maar hij maakt je wakker, in mijn geval nu, tussen 10 voor 8 en 10 over 8. Om zo ervoor te zorgen dat je het minst moe bent als jij wakker wordt. Voor mij werkt deze app echt super. Supergoed, want ik ben echt bijna nooit meer moe als ik wakker word als deze wekker afgaat. En de geluidjes van deze wekker zijn ook echt mega chill. Vervolgens kun je naar statistieken toe gaan en dan zie je precies hoe je hebt geslapen iedere dag. Zo zie je ook hoe laat je hem aanzetten en hoe laat je hem uitzetten. Wat je slaapkwaliteit is en hoeveel tijd je in bed hebt besteed, bla bla bla. En je kunt zelfs horen hoe je snurkt. Ik ben nu eventjes teruggescrolld naar maandag de 10e en dan kan ik jullie laten horen hoe ik dus snurk. Hier, luister maar. Ik zou zeggen, als jij echt geen ochtendmens bent en je hebt een hekel aan wakker worden 's ochtends, download deze app, ga hem proberen, laat me weten wat je ervan vindt. En dan was het alweer een minuut voorbij. Dus vergeet even zeker niet deze app te checken. Waarschijnlijk kun je vast wel even gratis proberen, dat geloof ik best. En ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze nieuwe One Minute One Day. Vond je het nou leuk? Laat me even weten in de reacties. Durf een duimpje omhoog. En tot de volgende. Houdoe.